Een economie kan alleen maar groeien en innoveren als de human resources op peil worden gebracht. Dat betekent verhoogde kennis, vaardigheden en attitudes rond het innovatievermogen van je beroepsbevolking. Dit zei Henry Ory, minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, bij de diploma-uitreiking van het Shell Metaskill STEM educatieprogramma. Een samenwerking tussen Creative Tech Hub Caribbean en het Natin MBO Natuurtechnisch Instituut. Het Shell Metaskills programma richt zich op het trainen van docenten om de science, technology, engineering en mathematics educatie toe te passen en digitale vaardigheden te incorporeren in het bestaand curriculum. Dit gebeurt door middel van praktische en interactieve, innovatieve sessies. Hieraan hebben ruim 148 studenten van 4 studierichtingen en 21 docenten deelgenomen. Ory zegt dat het de bedoeling is om zulke projecten te blijven voortzetten. Allereerst is het zaak om een gezamenlijke stemagenda nader te definiëren op basis daarvan gezamenlijke doelen vast te stellen voor de komende periode door het organiseren van gezamenlijke bijeenkomsten tussen betrokkenen en het organiseren van thematische netwerken. Ik denk dat dit is een mooi experiment, maar het vraagt dus om meerdere stappen en meerdere onderwijsinstituten daarbij betrokken moeten worden, PTC en ik denk ook aan de Adecus. En aan de onderkant heb je dus het lager technisch onderwijs dat ook aan moet sluiten. Het gaat bij het leren over STEM ook over participerend leren en het oplossen van problemen. Het gaat om het sharen van kennis, ideeën, waarden, interesses, vaardigheden, motivaties van de student zelf. Spelen daarvoor een belangrijke rol. We hebben het gezien ook in het filmpje bij een aantal oefeningen heb ik gezien. Hierbij staat het effectief gebruik maken van elkaars expertise centraal. Anoushka Sonai, president van Creative Tech Hub Caribbean, sprak enorme dank uit aan studenten, zowel docenten, voor de inzet van de afgelopen 12 maanden. Mede dankzij de inzet van beide groepen kon het programma op dusdanige wijze worden verzorgd, waardoor het niet in gedrang kwam met het dagelijks curriculum. Maar er waren zoveel dingen waarmee we rekening moeten houden. Studenten mogen niet later dan 1 uur vertrekken, want de bus, brom, dit, dat. Allerlei dingen waarvan wij normaal niet denken dat dat moet. Maar ook dit programma was niet ingescheduled in het curriculum. Dus het is extra erbij gezet. Dus de studenten moesten daardoor extra dagen op school komen. En ik zei het al, maandag, dinsdag, donderdag en zaterdag, 7 uur 's ochtends, voor een extra programma waarvoor je geen punten krijgt. Shell is een wereldleider op het gebied van stemonderwijs. Daarom heeft zij met succes stemprogramma's en initiatieven gelanceerd in meer dan 18 landen. Dit onderwijsprogramma maakt deel uit van een strategie om lokale capaciteit op te bouwen en het talentvangnet te versterken voor de energiesector en andere cruciale sectoren voor nationale ontwikkeling.